Dan zag je aardappels kopen, leg je aardappels. Jong, wie dat door dat meer toegesleept? Nee, ik weet Huh? niet. Dat is jouw Maar zaak. wat wat is dat? Nee, wie wat ik? Ga je vandaag niet zeggen ik sta toe zitten? Steen misbaar, die KPI. Luister, baba, wow, vertel me de KPI nacht. Luister, nee, vertel me wel nacht. Hoe komt dan daar die man daar en daar man ik mag hier aan mijn landen toe gaan. Maar jij weet niet hoe je mag hier gewoon naar Man, dat is een nationale patse gat. Man, ze gat. Ik rijd nou al hoeveel jaar hier en dan kan dat brief wat zegt, mag hier een rijden. Nee, man, ja, dat wil graag hè. Ik moet daarop en dood af en daar afkom en dan dood af. Dat ik dat wil doen. Ik zeg jou zeg, ik ga een dood zetten maar met dat je echt 5 oproep. Heb je die reden dat Dat is mij, je echt 5 oproep. Heb je die reden dat Dat is mij, ik krijg het betaald met mijn geld. Ja, heerlijk vriend. Je wacht, Heerlijk vriend. je wacht met die reden Ja, dat ik zeg jou vijf. Kijk eens op. Dat is net verkeerd doodlang. Dat is van Nederland tot de bedoeling uit de toon. Maar verder voor een niet meer, kom meer.